Waar je zitten. Ik hoor muziek, gaat dat? Ja. Legato van zitten. Elke Postel heb je zitten. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. En nog gefeliciteerd dan met de Terugzettersprijs. Ja, dankjewel. Ja. Ja. Maar even vertellen wat het mensen die dat net weten. Ik, wat word, een ik, troostzettersprijs nou, is. ik wie erbij, dus Ja. dat scheelt. Maar nou, in ieder geval €400. In ieder geval €400. En ja, de terugzetterprijs, het is eigenlijk een stimuleringsprijs, mag ik het zeggen. Het is een prijs die uitreikt is, nou in dit geval is muziekvereniging, en die in het kader staat van de verbinding in Burgum, van de meesten, nou, de leefbaarheid in Burgum vergroot je toch meesten mijnen in contact te brengen. En nou ja, wij hadden de voorstelling van de heer Beschroorthaan. Daar hebben we natuurlijk alle waarden en mijn heel soort vrijwilligers. En heel de meesten binnengebracht. En ja, toen had het belang meer dat wij dus die prijs verzinnen. Ja, als legato. Als legato, ja. Oké. Ja. Dus de legato is de terugzetter. Dus net Auke Postma. Net Auke Postma. Nee, ik ga net alleen in. Nee, we doen dit als vereniging natuurlijk. Oké. En Ja, Auke is wel de voorzitter van Ja. Legato. Ja. Dat is ja, het. ja. Nou, dan hebben we het even over het bevrijdingsconcert. Dat is Dat is jong. jong. Ja. Ja. In de Eker. We plant op het terras van de Pleets. En dus we wonen eigenlijk ik als toegankelijk meisje van heel Burgum. Dus van we doen geen intreeprijs. Dus als het terras vol is, nou, dan kunnen de mensen misschien een warm hinnen staan. En ooit eens maar op een merken staan. Ja, vol is vol. Ja. Ja, nou toch het waar. Ja, heel lang mooi waar gaan en nu ligt het dus in een steek. Het is te koud. Het is te koud Ja. en te winderig. Ja. Dat wordt hem net. Nee. Dus dan ben we naar de Eker gegaan. Alleen, ja, wij hadden dus geen kaart meer regelen, geen vrijkaart. Dus het is een grote verrassing wat er hier al hier komt. Ja. Ik hoop een hele soort mensen, want we hebben wel hele mooie artiesten erbij. Ja, maar dat kent zo'n mensen niet denken, toch? Ik ken een soort mensen niet. Ja. Ja. En oors kinderen ik nog meestal steen. En de Ja, kinderen dat bedoel ik. Je Dat kent is- ik nog wel wat onvullen, maar ja, Ja. op een gegeven moment is het natuurlijk wel gebeurd. Dus, Ja, dus kom op als die. heel dat Burgum is- komt, ja. met zien toen het mensen hebben we wel een probleem. Ja, Ja. ja. Nou, dat zal lekker gebeuren. Maar wat kennen mensen die wel komen, Fiona? Gratis, maar er een muis zitten. Ja. Ja, wacht, begint het. Staan de mensen altijd er gewoon op gratis? Ja. Wat Ja, is- het wat drankje in is- de pauze is net gratis, maar voor de rest is het al. Ja, precies. Nee, maar dat is zo'n eigen keus. Maar wat kan je verwachten? Wat kun je verwachten? Nou, wij hebben een mooi gevarieerd programma. En daar hebben we natuurlijk muziek uitgezocht. Dat contact, wat een relatie had met de bevrijding. Dus muziek uit de oorlog, muziek de nij, die te maken is. Remembrance Day, dat is een stukje wat is schreeuwen na de oorlog voor al die evenementen die er toen plaats van hadden. Nou, dat hebben we erin. Dus ja, het is helemaal gericht op de bevrijding. En daar hebben we het programma op afgestemd. En dan hebben we nog een gastoptreden hebben we erbij. Ja. Ja, eigenlijk op waar. Hè. In ieder Ja, geval waar, Marcel ja, Smit ja, natuurlijk, ja, maar ja. de Bregenlied. En Ja. 3 dames uit de stal van Herman van Veen. Dus Ja, dat klopt. zou het plakken het nog. die bij mij een landelijk tournee ben ze bezig. Hij is in alle theaters en evenementen in het heel land gaan ze optreden. Ze komen uit het midden van het land bij. De Force Sweethearts. En ja, die zongen dus het repertoire van Nu de Oorlog, van Vera Lynn en die versjes wel in. Ja. Draaierstemmig. En dat is echt ja, een bopslag dat we die hier krijgen gewoon. Ja. Ja. Nee, dus en daarom is het concert ook een beetje achteraan. Hè? Want in principe van de week vieren de eilanden nog dat ze bevrijd binnen. Hè? Maar we zijn er een beetje achteraan. Maar dat kwam ik om... Nou, de Legato had het echt heel druk aan. Maar een soort wij optredens. hadden- Inderdaad, ja. En de vakantieskoft. Dus nou is iedereen ik weer present. En dit is Ja. Jon en ik echt de afsluiter. Ja. Ja. Ehm. Ik geloof dat de Sweethearts die hadden ook nog in 12 optreden. En dan is hun tournee ik clear. Hè? Dus we zitten achtergrond. Maar ja, het komt hier zo goed uit, want ja, daar komen we net. Nee. Nee. En we hebben verder nog wat op Prim als Legato. Hebben we verder wat op een prim? Ja, zeker. Komend na hier, dan zijn we naar een festival. Gatse Hilkema, die had ooit dirigent West. Ik denk bij Halleluja, maar dat bij Famiteit. En die is 24 jaar dirigent en die had een festival georganiseerd, dus daar zijn we heen. En volgend jaar, begin van het jaar maart, dan worden we naar het concours. Want, Het concours is Gongo Legato. Gaat hier wel eens naar concours? Nou, de historie is vanuit Halleluja Apollo is, nou ja, het zal ooit wel eens gebeurd wezen, maar dat weer net echt de standaard, zeg maar, om naar het concours te gaan.
Maar we hebben, ik zie van waar willen we wezen en waar binnen we en wat willen we. Nou, dan wil ik een beetje om kwaliteit werken. En dan is een concours is natuurlijk een prachtig middel om er even de puntjes op te zetten en er even En ik begreep, want er binnen natuurlijk al je projecten ik rondom. Want ja, we hebben wel eens vaker vanuit de muziek, hè, fanfares, brassbands. Ik weet nou, dat we zoveel brassbands hebben, omdat er minder muzikanten binnen. Ja. Zo heb ik het begrepen, van broer Lutsen. Ja. Maar hoe doe je hem dat als legato? Want je hebt eigenlijk best wel een speciale orkest erbij. Of orkest, die neemt het net meer het jeugdorkest. Nee, het is begonnen als jeugdorkest, Let's Go Legato. Dat is leerlingen die beginnen met muziek. We hadden de squallenprojecten hier in Burgum. Meer plakken we erin, dat wordt van het cultuurcentrum de Waldzang. En daar werken we nou maar keer. Daar heb ik speciale instrumenten voor nodig, maar die krijgen dan 6 lessen op squallen. En dat begint gewoon met één enkele noot spelen, met even een stukje muziek erbij. En dan worden dat 2 noten, 3 noten. En op het eind van die 6 weken kennen ze een deuntje spelen. Ja, dat is natuurlijk wel een pril begin. Hè, waar je echt muzikant wordt, ja, dan mag je toch op les. Dus dan moet er even wat meer gebeuren. En om er dan te stimuleren, ze even zo gauw mogelijk meedoen in een jeugdorkest. Alleen, het is net alleen maar jeugd. We hebben in de gemeente hebben we een federatie, muziekverenigingen in de gemeente. En daar hebben we het Night Talentorkest die opzet. En dat is bedoeld voor mensen die zeggen van muziek, dat vind ik wel leuk. Misschien had ik vroeger willen spelen. We hadden ook een Night die had vroeger ooit alles spelen. Die had jaren net spelen. Maar via het Night Talentorkest die opnieuw weer muzikant worden. Maar ik wil gewoon dit er nog nooit in gaan. Die toch ermee beginnen, les nemen. Ik gewoon muziekles kijken als de jeugd. En dus via Let's Go Legato erin komen. Dus daarom zijn we nou opleidingsorkest. Want ja, ze zit misschien in hun tweede jeugd, maar net ben ik geen jonge bij meer. En volgens mij treden die jong eerst even op. Die door het op. openings... Ja, maar die ben natuurlijk heel belangrijk voor u. Dus die mogen we wel even wat voortleggen. Ja, nou en ik weet uit betrouwbare bron dat ondergetekende ik nog even wat zei. Want we onthullen jong ik het boert wat maken is van het neergestorte vliegtuig. Dat doet onze burgemeester mevrouw Schakker. Ja, mooi. Nou, jou wachten in de Eker, in Burgum, gratis toegankelijk. Kom op tijd, op de fiets, overin waar je uit het ken. Er is ik nog om te vormen een slokje. Dus. Nou, hartstikke mooi. Ja. Prima. Dikke dank dat je kon woord, Auke Postma. Graag gedaan. Ja.